Mr. Bean. Hallo, wat ik nu neem Chinees? Hallo? Kan ik Chinees bestellen? Nee. Wat is het dan? Papi! Ja! Neem dit over. Wie is alsjeblieft? Girali! Maar hoe ik ze hier? Ja, ik kom Chinees. Ik Frans niet. We zijn er hier. Ja, we kijken wauw. We gaan weer. Dus nieuw menu. Er staat dus koeienvla en boerennen. Koeienvla en boerennen. Het is een nieuw menu zeker? Ja, allemaal van de eerste keer een nieuw menu. Koeienvla. Hier. Wie de gaan met die koeienvla? Hallo, hier. Hoort je dat? En wie kan het doen?